Nou meisken, welkom bij de laatste uitsturing van Dogget uit het dorp van Reduzum. Jeannette, Arnold, waar blijf je nou? Wel uit. Ja, rustig hoor man. Wij maar de eerste een wat zaken aanhandelen en dan komen we bij hem. De meesten thuis willen graag zien als de fuelkoer nog baant. Die moet je daarnaast uitbaan. Geen daar maar vast hinnen, komen we zo bij hem. En dan is het nog tijd voor... Ja hoor, en dan nu de uitslag van de prijsvraag. De uitslag inderdaad. Je bent natuurlijk tegen de scherige wat van antwoorden er eigenlijk wezen moesten de aanroende dagen. Want we hebben het je net makkelijk maken. Dat hoort ik net, want de prijs weer een ballonveert. Daar moet je zelfs wel wat verdwaan. Het antwoord op de vraag van de drie dwarpenskwallen op Tizi wie red. Het antwoord op vraag nummer 2 met de line van de kou. Ja, ik zal even mooi zien, die hem net makkelijk deze week. Dat wie een busline. En de kou ging maar nummer 94 naar Ljouweta. De tweede vraag wie het kleur shirt, net eens de kleur, dat is de kleur van Lambertus, dat wie blauw. En Ineke die is hier bekend vanwege haar bitterkoekjespunning. Nou, en ik ben benijd waar hij al die fjouwer antwoorden goed hier. Jeroen, volgens mij heeft dat voor u. 64 man. 64. Nou, Prachtig. dat is hartstikke mooi. Arnold, Ik hustle even. graai eens Zit hier even. al hierin. Meesken, je wordt al nieuwsgierig. Jeannette, ik jou wil in de eer. Zie, dit ik nog altijd zo graag doen op televisie, hè? Maar ik dan ik eens een rapapa. Ja. De winnaar is worden familie Kiemel uit Grauw. De familie Kiemel uit Grauw. Meesken, je krijgt berucht zo gauw mogelijk. En een hele protte willen maar de ballon veert. Prachtig. Jeannette, Ja, ik denk dat we nou, voordat we verder gaan om de man te bedanken, wel eerst de meesten bedanken mooie. En dat binnen de meesten achter de schermen. daar heeft gelijk in Arnold. Want wij, misschien twaan, mooi, het Leeuw en Pieter binnen dan wel het beeldwest wat je hem schoon hadden aan dagen. Aan tot die omdraaien was. Daar is dus brein. Jongens, super. Jeannette, Ja, ooit vind ik dat dit prachtig zijn hast. ja. Ik vind dat het nou maar tijd wordt om de man vrij te laten. Tje, ik zal het even het skimmaatje. Deze zoek je even, hè? Want de uitsturing had om 4 uur op, maar wij zijn hier in Reduzum met Skobbe de Bonk de hele week teruggegaan maar van allerhande activiteiten. Juster hien we Zumba en Pieter die is als een wilde tekeer gegaan. Dat is eigenlijk wat ons doel weer met dat hele Skobbe de Bonk gebeuren. En voor mijn gevoel is dat heel erg slagen, want ik heb als reduster een macht van een week gehad. Ik ga je de hele week op het plein wezen vol, dat slaagt het natuurlijk net, je kent het alles mooi maatje. Maar we hebben een hele protte dagen, een hele protte willen, een hele protte feest, mooi zien aanhouden. Jong, oud, neem maar op. En dat is Pieter. eigenlijk uw idee, hè? Het Ja. sociale van Reduzum. De fuelkoor, die het nog een beetje baant. Luwa of Pieter, zo in je van je deze amerwetter in die fuelkoor gooien willen. On je hem de eer. Nou uit. Nou, Nou, wat een reek. Grachtig. Maar jongens, nou is wel het skobber de bonk van je oer. hey Pieter en Liewe, je ben je tiers die ingangen toen zijn je zien mij van, er is maar één doel en dat is dat wij zien laten willen dat Reduzum een sociaal dorp is. Is dat slagen? Ja, dat is Meer als. 10 geslagen. Dan kun je nou je kleren inpakken, dan kunnen wij weer verder gaan. En dan kiest ook die man van het keertsen weer trainen, Pieter. Juist. Dat dacht ik. En die man van het keertsen, die gaan een hele protte willen gewoon, de jonkjes. Dan kun je hem zien nu een filmpje van de dag. Hele goeiemorgen, welkom mensen, eerstgenomen en vriendinnen. Het is er weer. De winnaars van vrienden hier binnen aankomen op het film van de Kroes. Ze zijn ook beelden, ze mogen net meer onder bel van PC Maatman in Reduzum. Ik zou zeggen even een applaus. Maar ik geef een overal dadelijk mooi vaststellen van de welkomtoeren 1 tot en met 4. Wim Wienstra en Mona Hopman. We zijn hier in Reduzum bij de Welpen PC. Prachtig georganiseerd door vereniging Jan Reitsma in Reduzum. Dat loopt een mooi veld.
De eerste 4 operatoren zijn nu in het veld aan het keersen. De stand is al draaien om een 1 bij partuur 1 en 2. En 5 om een niks bij partuur 3 en 4. Dat wordt prachtig uitgeslagen. Mooi, we hebben omslaan terug Galil. Hier bij Afgekuppers. De winnaar van de vrouwelijke PC in Weidem 2008. En wat vind je van deze welpen-PC? Ja, ik vind het geweldig om hier te zien hoe de welpen hier keertsen en wat voor talenten dat er hier zich ontwikkelen. Prachtig. We beginnen nu met deze finale van de Welpen-PC. Hier in Reduzem. De finale gaat tussen partuur 6 en 1. Nu is de bal voor. Het is twaggelijk in de eerste. Dat is een dikke keert. 2 meter voor de bovenlijnen. Kan het blokje daar maar worden. Het is nog 4 voor mijn 2 en 6 jaar van partuur 6. Jannes zit klaar voor de opslag. Wordt net rekken. Jannes en Johannes winnen deze Welpen-PC. Ga er even aan, we zullen even de man vragen hoe het wie. Ik wil er even heen. Wil je meer even stemmen, jongens? Ik wil even wat vragen. Wat vond je hem van deze Welpen-PC? Leuk. En doe Jannes? Blij met deze prijs? Ja. En dan de krons van partout nummer 6 op een handen zonder PC. Johannes Gerben Brinksma en Jannes Thomas Koopmans. Jannes, geweldig keert en gefeliciteerd. Winnaars, Jannes Thomas en Johannes Gerben. Oh, de winnaars van de 100 Nou, zoon de PC. precies. Dat is toch vet, of net? Ja. Oké. Super, Man, hartstikke goed super. hier. Weet je wat ik zo mooi vind? Ik hoop dat je mijn letter op een echte PC ik aan de top staan. Wij zien hem volgen. Of net, Jeanette? Dat denk ik. Man, het weer super. Dieren, Geen je er wij maar tegen. vast. Geen maar Je mag die kant Ja, uitrennen en zwaai maar in goed naar het publiek. Prachtig. wuif maar. Nou, Pieter en Leeuwen, dit wie het. Geweldig. Heren, Ontjen. Wij vonden het super. ik bedankt. zie je missen. Hey, Geweldig. Ik zie hem ik Pieter, missen. groet nog Margriet. Ja, dank u wel. Jeanette, Hey. als Tono naar de bakfiets gaat, Ja. dan denk ik meestal dat ik even uitlezen moet hoe het gong van de week met de bakfiets. De bakfiets het op Tiesje en Waasje prima draait. Het ging geweldig. Maar op Toonsje Ja. zit er iemand op een fiets en toen ging het net zo goed. En de laatste dag vreed sloeg de meter heel dal terug. Het ging heel dal niet meer. De meter is Safir terugslaan dat die technici het net weer in de water krijgen konden. Ik hoop dat de man die op een fiets zit, zo sportief wezen zal om wel te fietsen. Jeannette, waar heeft u Jood in de bakfiets? Ik heb bij mij in de bakfiets Siebe van de Schaap. Nou ja, Pieter zit erin zelfs. Pieter Reni als voorzitter van Plaatselijk Belang. Siebe, dat is dus naar je ponghouder, zit al fietsen. Nou, haast het jet, hij is stikken, hè? Spietig? Ja, spietig, maar het waren zo belangrijke duizen die zet terug, of net? Ja, wij zetten altijd terug. Nou, ik denk dan moest dan wel even fietsen. Ja? Ik laat gewoon de accu op. Ik jou die grut gelijk. Pieter, voor wie wij gaan terug. Ja. nou Erik van de week heb ik een paar keer vrijsteed duizend jet. Wat bedoelen ze daar correct mee? Ja, dat we terug horen wel over het duizend zijn. Zo, wij proberen altijd een oplossing te vinden. Als we een doel vragen hebben, moet dat bereikt worden. Dan gaat wel eens linksom. Kan het dat net, dan gaan we rechtsom.
Maar dat het helemaal niet kan gaan, dwars door het midden. En dat lijkt er wel eens op dat wij net aan de regeltjes houden, dat we dingen kennen die de oren net kennen. Wij zijn slim. Maar je nou, een voorbeeld is bijvoorbeeld dat wij een week hier achter Koornet van de gemeente, dat moest je heel bij. Dat kon net er ook in. Nou, we zijn dan door het zelf. Door het zelf. Ik heb het zelf ook. En we winnen hier, prachtig. 30 huizen hebben we daar gekregen. We hebben er ook nog een haven en een ijsbaan onderhouden. We konden de kantine opknappen, we konden de puttenklas opknappen, we konden een plan maken voor de vaarverbinding tussen Sven en Zweden, zodat er grauw hier 4000 meter niet kennen, een mooie route voor hun. Het kan wel, als je mooi elkaar dat willen. En dat is ik een kracht van Erduzem en ik van het dwarsbelang, dat werkgroepenmodel. Ja. Dat bestuur, dat is maar 5 man, die doen dat al jaar net alleen. Die hebben een aantal mensen genomen die bepaalde terrein beetpakken. En een mooi voorbeeld bestaat. Ik? Ja, de werkgroep die dit opzetten, dat is een werkgroep van dwarsbelang. We hebben gewoon een oproep die van jongens, wil je me eens helpen? 4 man ben erin stapt, ze binnen in beeldwesten pas. Die ga je hem er weer bij zorgen. Nou, het is monsterachtig. Je bent 200 mensen bij je dwanderwijs de hele week. Schitterend mooi. En dat werkgroepenmodel, zodat er nou dan krijgt ze verzwaartje dat eigenlijk heel mooi Reduzem dwaand is. Ja, want er zijn constant, altijd, als de werkgroep zo wat optelt, een 100-tal mensen die maar Reduzem dwaande binnen. Alle dagen weer. Ja, net alle dagen vergaat dus ja, maar ze binnen belutsen. Alle dagen. Wij kennen op een 100-tal mensen altijd beroep doen. En het bestuur dat coördineert en stimuleert. Hey, en Pieter, ik denk dat we mooi deze week het Skobbe de Begon... verdorie. Nou heb ik het hele week goed hier. Het Skobbe de Bonkenvoer wel op elkaar zetten. Ha. Dankjewel, Pieter. En Siebe, mooi dat je toch nog even fietst hast. Arnold. Hey, Jeanette, wat had het mooi dien. Maar ik denk dat het tijd wordt om het stokje terug te gaan. Ja, ik zal hem krijgen, Arnold. Ik denk dat wij dit stokje... Ja, daar gaat het heen, Jeanette. Wist je het nog? Ja, hij gaat naar Cubaat. En Cubaat neemt het nou van u zoer. Alle dwarpen hadden wat opplakt. En de traaie Romers, de Hessel van de week al verteld, nou, de grote traaie Romers, die er nou bij kwamen. Prachtig net. Maar ik vind dat we zo'n mooie weekend gaan, ha? Geweldig. Ik zou het wel weten willen, Jeanette. Ja. Waar deze stok nou aast bedarpt. Want ik denk vast dat deze stok aast als prijs ik naar de... Wat jaren we hier nog steeds? Ja, ik heb toch kreeg of van ik weet net wat dat is. Maar dat komt hier wel... Dat komt deze kant uit. Meestal, er is er niks bad. Hij komt wel Er heel is er niks dichtbij, bad. Arnold, ja? Jeanette, wat is er bad? Ja, Eén wat zie bad. deze stok, ik zet hem even aan de kant. Zo, pak ze. Ja. Een Daar komen politie. er komen politieauto's aan. Daar komen 3 auto's onderin. Dit zijn wel hele mooie auto's, dat kan ik maar Milien net betalen. Maar wat is dat voor grote auto daar, hè? Die zwarte auto, Arnold, die had een kenteken AA. AA? Maar Ja. dat is Koninklijk. Koninklijk? Ja, het AA-teken, 99, dat... Maar ze jouw hele brede man. Nou. Die, jee, jakkes. Wij hadden niks Daar verkeerd snap hier. ik hier nu. Ik slees Jeanette. je, hè? Wat zou je dan nog wezen? Arnold, Beatrix. Koningin Beatrix? Jee. Koningin Beatrix? Pracht. Nou, wat doet Maar wat- die nou hier reducen dwaan? Wat zou die nou doen? Nou. Dit is wel een hele eer dat zij ons reducen uitzieken om je op je site te komen. Ja. Ze jouwt aan, ze jouwt Pieter en Leeuwen hoor. Zullen ze Skobbe de Bonk jongen Ze ha? gaat Skobbe de Bonk jongen. Mevrouw Beatrix. Goeiedag. Nou. Oh, jakkes die Oh, heren. jee. Dag mevrouw. Dag mevrouw Beatrix. In het kader van het staatsbelang zou ik graag enkele minuten van uw zendtijd willen claimen. Nou, vanzelf. Prima, prima. Een microfoon graag van deze mevrouw. Ja. Ja, wij willen graag een microfoon ha. Koningin de Beatrix. Psst. Allereerst een hele goede middag gewenst. Ik ben me ervan bewust dat ik u met dit optreden geheel in verwarring breng. Gezien de goede ervaringen uit het recente verleden, het allerlaatste optreden van de Hampels in 2005, waarbij ik allerhartelijkst ontvangen ben in uw dorp, heb ik voor uw dorp en de inwoners gekozen om mijn komende abdicatie aan te kondigen. Dat ik nu uw programma zo ruw verstoor, heeft nog met een andere, wel overwogen keuze te maken. De kleinschalige intimiteit, de openheid,
Het eigen gerijde van de redusters. De wij doggen het zelfswol-mentaliteit. Dat alles spreekt mij bijzonder aan. Wars van enige poeha en andere frivoliteiten. Mijn vader was graag in Afrika. Ik kom graag op het Friese platteland. Ik heb ook steeds tegen de verschillende minister-presidenten gezegd: laat mij Koninginnedag in Reduzum met vriends en idaard vieren. Maar nu ter zake. Mijn abdicatie, mijn troonsafstand, wil ik graag als eerste hier aan de haven aan u vertellen. Ik heb besloten om na de gehele serie doch het voordien dorp afstand te doen van de troon. Willem-Alexander en Maxima weten hier nog niets van. En ook onze eerste minister Mark Rutte is nog niet op de hoogte. Dus omroep, doe je werk. Doch het Vardiendorp, ik heb het meestal rechtstreeks gevolgd. En wanneer dat niet kon, kapper- en werkbezoek, lintje knippen, boetseerles, paardrijden en meer van dat soort bezigheden, dan nam ik het programma op. Mijn beeld van Friesland is daardoor nog rijker geworden. En toen ik een goede kennis, Bill Clinton, 14 dagen geleden in Achlem hoorde praten, wist ik het zeker. In Reduzum maak ik bekend dat ik op zaterdag 2 juli, en dat is de laatste dag van werkgeën, afstand doe van de troon na ruim 31 jaar. Lieve mensen, ik zou nog veel meer willen zeggen. Bijvoorbeeld jullie caravan, de Karavijn, Skobber de Bonk. Het doet mij denken aan mijn tijd op Paleis Soesdijk. Achter, in onze grote tuin, had papi Bernard ook zoiets staan. Veel snode plannen heeft hij daar bedacht. En jullie verzet tegen de lange rij hoge windmolens. Volhouden, zou ik zeggen. Of deze prachtige week op televisie. Jullie kunnen trots zijn. Na mijn abdicatie wil ik graag één van en één met jullie worden. Dit jaar komt het zover. Merken in Reduzum. En ik ben erbij. Het gaat jullie goed tot in september. Het giet on. Heel hartelijk dank. Tot kijk, koninklijke hoogheid. Ons eerst maar de merken, Beatrix. Arnold. Jeanette, ik ben super wat verslag, hè? Ja, ik. Maar de Gitse. de Gitse, Beatrix, in Reduzum. alle meesten, die steer ik. Ja. Jeanette, ik was er even zitten, hè? Want Ja, ik ken het net. Ik ben er. Net zo goed bij. Ik ben er even al. Ja. Ja, Wat ik- hebben ik. wij van de week wat mooi maken? Ja, Maar wat inderdaad. vond Sto nou het mooiste van deze weken? Nou, ik had het eigenlijk krek al zijn, hè. Doet wij naar achterom. Dat voor mij echt, ik ga echt zo'n Reduzum, zo'n Skobber de Bonk gevoel onderhouden van deze weken. He, we hebben deze hele week machinaal hebben dit programma dien. Alle bijen en alle mensen die thuis zitten, die hebben alle je dingen gebracht. Nou, dat vind ik super. En ja, Jeanette, wij hebben... Beatrix heeft hier aansgenomen. Ja. Dit is een stok met wij nog 2 jaar incubaat. Het zit er voor u ik op. Ja. Jeanette, ja, het is mooi. Ik vond het meest echt weer, hè? Je hebt het voor de laatste keer. Ik vond het prachtig. Jeanette, dank je. Ja. Hey, doei. Bedankt. En nou? En dan sluiten we alle met Hendrik die zijn nummers zingt. Een dag niet gezongen is een dag niet geleefd. Hendrik! Succes, Hendrik. Ik
zat gisteren wat te drinken met mijn vrienden in de kroeg. Wat zou jij nog graag eens willen, dat was wat jij aan me vroeg. Ik kon toen niet verzinnen, ik heb mijn baan, ik heb mijn vrienden, mijn familie en mijn kroeg om mee te gaan. Ik heb de allerliefste mensen op de wereld om me heen. Wat zou ik nog kunnen wensen, ik voel me nooit een dag alleen. Maar uit al die mooie dingen is voor mij een liedje zingen wel het mooiste dat er ooit nog zal bestaan. En een dag niet gezongen is een dag niet geleefd. En ik kan het niet beschrijven, het gevoel dat het me geeft. En een dag niet gezongen is een dag niet geleefd. En een dag niet gezongen, niet geleefd. En op diezelfde avond gaf je mij de microfoon. En ik zong zo al veel vaker, dat gebeurt zomaar gewoon. Maar toen ik naar buiten vrij was, dacht ik, dit moet het zijn, mijn grootste droom die zomaar werkelijk worden zou. En mijn eerste eigen blaadje, een cd van mij alleen. Voluit zingen tot een gaatje bij mijn vrienden nummer 1. Voor het motto van mijn leven wil met zingen alles geven, want een lied is waar ik een allermeest vanaf. Nu komt die jongens. Een dag niet gezongen is een dag niet geleefd. En ik kan het niet beschrijven, het gevoel dat het me geeft. En een dag niet gezongen is een dag niet geleefd.